Hallo, mijn naam is Amaury de Hoe en dit jaar geef ik Frans aan Antwerpen Universiteit. Ik ben ook onderzoeker naar Franstalige literatuur uit het mondiale zuiden. Dat brengt me ertoe om in deze aflevering van Academie voor Voetbalcultuur te spreken over het nationaal elftal van Haiti. U zult misschien zeggen dat Haiti al uitgeschakeld is op het wereldkampioenschap. Maar we zullen net zien dat Haiti zich nooit laat uitschakelen en zelfs dat Haiti in werkelijkheid al gewonnen heeft. Om dat te begrijpen, wil ik het hebben over het werk van een auteur die centraal staat in mijn onderzoek, Dany Laferrière, een Franstalige Haitiaanse auteur en lid van de Académie Française en als goed Haitiaan een gepassioneerd voetballiefhebber. In zijn boek Tout bouge autour de moi, gepubliceerd in 2011, stelt hij dat een golfterrein, naast het feit dat het weinig toegankelijk is voor de Haitiaanse bevolking, vooral ook weinig betekenis heeft, want de echte passie van de Haitianen is voetbal. Enkele pagina's verder schrijft hij dan ook, ik citeer, Brazilië heeft 3 dingen gemeen met Haiti: koffie, liefde voor voetbal en voodoo. Hij vertelt vervolgens dat Haitianen een ware cultus hebben voor het Braziliaanse elftal, tot op het punt dat ze het steunen, zelfs wanneer het tegen Haiti speelt. Dat loyaliteitsconflict blijft uiteraard beperkt, aangezien Haiti voor vandaag slechts 1 keer deelnam aan een wereldbeker in 1974. Daarom, zoals Laferrière opmerkt, zijn het aan de vooravond van het WK doorgaans de Braziliaanse vlaggen die de straten van Port-au-Prince, de hoofdstad van het Caribische eiland, kleuren. Het is dan ook niet ver gezocht om te denken dat in de straten van de hoofdstad het groen en geel van Brazilië in 2026 plaats heeft gemaakt voor het rood en blauw van de Haitiaanse vlag. De kwalificatie van Haiti voor het wereldkampioenschap geldt immers als een uitzonderlijke prestatie, zowel in de geschiedenis van het voetbal als in de geschiedenis van het land zelf. In verschillende interviews heeft Dany Laferrière bovendien zijn vreugde als Haitiaanse supporter gedeeld over de aanwezigheid van zijn nationale ploeg op het WK. In het Canadese radioprogramma L'Agacé le matin benadrukt hij gedurende enkele minuten de sterke symbolische lading van deze kwalificatie, waarbij hij onder meer zei: wanneer men denkt dat Haiti hopeloos zou moeten zijn, verschijnt plots de hoop op een andere plek. Om deze uitspraak te begrijpen is het nuttig enkele contextuele elementen te schetsen. Haiti bevindt zich in een ernstige politieke crisis. Sinds de moord op Jovenel Moïse in 2021 heeft het land geen verkozen president meer. Sinds 2017 zijn er geen verkiezingen meer georganiseerd. Interimregeringen volgen elkaar op. Tegelijk slaagt de overheid er moeilijk in om gewapende bendes die onderling oorlog voeren en steeds meer territorium controleren in te dammen. De gevolgen zijn ingrijpend voor de bevolking, die wordt blootgesteld aan aanhoudende onveiligheid en geweld bovenop een langdurige economische precariteit. Tegen deze achtergrond wordt de kwalificatie van Haiti voor het WK voor Laferrière een krachtige boodschap van hoop. Volgens hem toont ze de veerkracht en vitaliteit van de Haitiaanse jeugd. De spelers hebben de ambitie gehad om door te breken in het professionele voetbal en zijn daarvoor uitgeweken naar Europa of Noord-Amerika. Ze dragen hun land met trots, ondanks al moeilijkheden, zonder nationaal stadion en verplicht om hun thuiswedstrijd buiten Haiti te spelen, hebben ze een opmerkelijk vastberadenheid getoond om Haiti zichtbaar te maken op het wereldtoneel.
Op een bijzonder interessante manier. En hier komt mijn literair onderzoeksbril duidelijk in beeld. Zegt een interview met Laferrière niet alleen iets over de realiteit van Haiti. Het onthult ook, en misschien zelfs vooral, de verbeeldingswereld van de schrijver, zijn verhouding tot voetbal en tot Haiti. Om dat te begrijpen stel ik voor terug te keren naar het werk dat ik al heb geciteerd, Tout bouge autour de moi. Wat vertelt deze tekst ons? Het gaat om een tragische gebeurtenis. Op 12 januari 2010 was Dany Laferrière in Haiti toen een aardbeving plaatsvond, die meer dan 280.000 doden veroorzaakt, talloos bescheiden woningen vernietigd en belangrijke gebouwen beschadigd, zoals het Nationaal Paleis. Geconfronteerd met deze ramp, die hij rechtstreeks meemaakt, besluit de schrijver te doen wat hij het best kan: schrijven. In Tout bouge autour de moi vangt hij een reeks korte scènes die het leven in Haiti weergeven in de uren en maanden na de aardbeving, door de Haitiaan zelfs Goudou Goudou genoemd. In deze scènes duikt voetbal op. Zo hoort de verteller in een wijk die de sporen van de ramp draagt, kinderen voetballen met relaar, en ik citeer, die vreugde kreeg wanneer er een doelpunt wordt gescoord. Het contrast met het ingestorte huis vlakbij is sterk symbolisch. Door dit contrast suggereert Laferrière het vermogen van de Haitianen om te blijven leven ondanks de catastrofe. Voetbal wordt zo een drager van leven en vitaliteit tegenover de dodelijke kracht van de aardbeving. Enkele pagina's verder keert hetzelfde contrast terug wanneer de verteller het verband van Haiti met het Braziliaanse voetbal oproept. 2010 was immers ook een WK-jaar. Enkele maanden na de aardbeving vinden de Haitianen dus opnieuw een bron van vreugde en afleiding in het verloop van het toernooi dat zij op de voet volgen. Opnieuw wordt voetbal een motor van Europabouw. Het stelt hen in staat niet opgesloten te blijven in hun verdriet. Zoals de verteller zegt, de aardbeving was niet langer het eerste gespreksonderwerp in deze getrove staat. Dat betekent niet dat voetbal een soort opium van het volk is dat het lijden doet vergeten. Nee. Voor Laferrière is het veel complexer. Voetbal wordt een vector van handelingsvermogen. Het drukt het vermogen van de Haitianen uit om zichzelf te definiëren via de gebeurtenissen die zij zelf kiezen en zich niet te laten reduceren tot passieve slachtoffers van natuur en geschiedenis. In die zin past voetbal in het bredere beeld van Haiti dat Laferrière in zijn werk probeert te construeren. Tout bouge autour de moi is niet enkel een verslag van de ramp, maar fundamenteler een ode aan de veerkracht van Haiti. Via de figuur van zijn moeder herinnert de verteller aan de lange reeks tegenslagen die de aardbeving kon aanvullen. Sinds de onafhankelijkheid heeft de Eerste Zwarte Republiek staatsgrepen gekend, orkanen, overstromingen en de erfelijke dictatuur van de Duvalier. De verteller is hier ervan bewust dat deze opeenstapeling van rampen, hoezeer ze ook niet vergeten mag worden, dreigt een miserabilistisch beeld van Haiti te creëren. Zoals een afkeer van de term vervloekte land toont, wil hij het eiland niet reduceren tot armoede en lijden. Voor hem zou die reductie zelf een verleiding zijn voor de energie en waardigheid die het Haitiaanse volk heeft getoond in de nasleep van de aardbeving. Daarom moet ook de schrijver zelf uiterst zorgvuldig en precies omgaan met zijn schrijven. Schrijven over de ramp dreigt immers dat miserabilistische beeld te versterken. Daarom richt zijn tekst zich, zonder de doden en de verwoesting te verbergen, vooral op scènes die net de energie en waardigheid van het Haitiaanse volk tonen tegenover het dagelijks onheil. De moederfiguur, die een
oneindige veerkracht belichaamt. De moed van een journalist die blijft berichten ondanks de dood van zijn vrouw. De onverzettelijke aanwezigheid van een mangoverkoopster die de dag na de aardbeving alweer op haar post staat, of de blijvende aanwezigheid van literatuur en beeldende kunst in Haiti. Kortom, zoals de verteller uitlegt, vertelt hij de ramp niet om te ontroeren. Hij behandelt de aardbeving eerder als een onthulling van de onverwoestbare hoop die het Haitiaanse volk drijft. Hij stelt dit volk voor als het beeld van een mensheid die zo sterk op leven gericht is dat zij zelfs, ik citeer, de O tot in de L kan brengen. Of, zoals hij elders stelt, het is niet het ongeluk van Haiti dat de wereld zo heeft geraakt, maar eerder de manier waarop dit volk met zijn ongeluk is omgegaan. Deze ramp heeft onder onze verblinde oren een volk doen verschijnen dat door vergrote instellingen wordt verhinderd zich te ontplooien. Het heeft nodig gehad dat deze instellingen even uit het landschap verdwenen om, onder een regen van stof, een volk te zien opduiken dat tegelijk trots en bescheiden is. Op zichzelf past ook het verhaal van Laferrière in diezelfde logica van veerkracht die hij beschrijft. Door zichzelf in zijn tekst te insceneren benadrukt de schrijver voortdurend de schrijftact die hij onmiddellijk na de ramp op prang brengt. Impliciet positioneert hij zichzelf zo als een belichaming van het volk dat hij beschrijft. Hij toont dat de schrijver, geconfronteerd met de uitzonderlijke gebeurtenis die de stil van de dood met zich meebrengt, weigert te zwijgen. Hij zet meteen naast de Prometheïsche stap woorden geven aan een gebeurtenis die zo uitzonderlijk is dat er nauwelijks taal voor bestaat. Het spreken over Haiti komt bij Laferrière dus ook neer op spreken over zichzelf, op het zichtbaar maken van de veerkracht die hij deelt met zijn geboorteland. Die veerkracht loopt als een rode draad door een groot deel van zijn autobiografische geïnspireerde werk. Net als een eiland ontkomt Laferrière niet aan tegenspoed. Als jong journalist moet hij in 1976 in ballingschap naar Montréal na de moord op een vriend door het regime van Jean-Claude Duvalier, bekend als Baby Doc. Hij put onder meer uit deze ervaring voor Chronique de la Dérive dus. In deze tekst beschrijft hij de moeilijkheden waarmee een jonge Haitiaans immigrant in Canada wordt geconfronteerd. In grote precariteit woont de verteller in armoedige kamers en leidt hij vaak honger, tot het punt waarop hij duiven uit parken vangt en opeet. Om te overleven aanvaardt hij slecht betaald werk in een fabriek die misbruik maakt van de kwetsbare positie van migranten. Ook racisme en de kou blijven hem niet bespaard. Wat hij samenvat in een zin die zijn situatie treffend verwoordt. Het is niet altijd eenvoudig voor iemand die uit een zomers land komt waar iedereen zwart is, om wakker te worden in een winters land waar iedereen wit is. Ballingschap is dus een bron van lijden voor wie zijn land verliest en elders vreemdeling wordt. Maar tegelijk wordt die vervreemding een bron van rijkdom voor de verteller, die wat hij noemt het laatste groot menselijk avontuur beleeft. Hij bevindt zich in een tussenpositie die hem toelaat een nieuwe cultuur te vormen, gebaseerd op de ontmoeting tussen twee werelden. Ballingschap is niet langer enkel verlies, maar de ontdekking van een leefbare ruimte, mogelijk gemaakt door het vermogen om betekenis te geven aan zijn ervaring. En in dat vermogen om betekenis te geven speelt literatuur een fundamentele rol. Ze biedt de balling een universele thuisland waarin hij altijd thuis is. Om te ontsnappen aan de kou, de armoede of de honger kan de verteller altijd terugvallen op de boeken die hij leest.
Meer fundamenteel wordt literatuur ook de belichaming van de veerkracht van de Haitiaanse schrijver. Aan het eind van het verhaal neemt de verteller ontslag uit de fabriek waar hij werkt, koopt hij een type machine en besluit hij zich volledig aan het schrijven te wijden. Daarmee herhaalt hij in zekere zin de keuze die Laferrière zelf in Canada maakt. Ballingschap omvormen tot een ruimte van schrijven. Als politieke balling tot zwijgen gebracht in zijn land van herkomst en in zijn gastland, schrijft hij om zijn stem hoorbaar te maken en maakt hij van literatuur een vorm van verzet en hoop. De ballingschap van Laferrière brengt ons vervolgens terug bij voetbal. Canada heeft Marokko net ontmoet in de achtste finale van het wereldkampioenschap. De aanvaller Jonathan David is zelf aankomstig uit de Haitiaanse diaspora. Hij belichaamt daarmee een figuur die volledig past binnen het verbeeldingsuniversum van Laferrière. Een nieuwe symbool van Haitiaanse veerkracht die zelfs wanneer zij wordt uitgeschakeld, nooit volledig verdwijnt. Uiteindelijk zijn voetbal en literatuur bij Laferrière nauw met elkaar verbonden. Twee bronnen van hoop tegenover de crisis waarmee Haiti wordt geconfronteerd. Zolang er voetbal wordt gespeeld en geschreven wordt, blijft Haiti winnen. Universiteit Antwerpen. Bepaal mee de toekomst.